Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais expliquer les exercices du nouveau chapitre, donc du nouveau rallye. Donc ici, c'est le titre Rendez-vous au cinéma. Donc tout d'abord, on va voir inviter ou accepter une invitation. Exercice 1. Lis les messages sur Messenger. Donc, il y a une conversation. Donc, vous allez lire cette conversation. Et puis, vous allez faire exercice 2. Réponds aux questions. Dus gewoon de vragen beantwoorden over deze berichten. À la page suivante, exercice 3. Mets les phrases dans le bon ordre, mets-les à la bonne place sur la flèche. Dus deze zinnen gaan eigenlijk over de berichtjes hier. En je moet die dus in de juiste volgorde op de tijdslijn zetten. Puis il y a un cadre vert, acte parole, inviter, accepter une invitation. Ja, dus hoe nodig je iemand uit in het Frans en hoe ga je daarop in of zeg je het af? Ja? Donc tu es libre, ben je vrij, si on allait, als ze nu eens gingen. Je t'invite, ik nodig je uit. Dus de positieve zijn aangeduid met de smileys. Par exemple, oui, je suis libre, bonne idée, volontiers, ou j'accepte avec grand plaisir. Dan de negatieve antwoorden, non, je ne suis pas libre, non, je suis occupé, dus ik ben bezet, j'aimerais bien, mais. Dus dit gebruik je als je wel zou willen, maar niet kan. Et c'est tout. De tweede groene kader, die moeten we voorlopig niet maken. Exercice 4. Quelles sont les bonnes réactions? Combine. Oui, donc là, ça sont les invitations et ça sont donc les réactions. Donc il faut combiner et mettre les lettres ici. Hein, d'accord? Puis, exercice 7. Complète logiquement les dialogues. Dus de woordjes, zinnen die we net hebben gezien in de groene kader, die moet je nu hier gaan invullen. Dus het zijn altijd hele korte dialoogjes. Iemand nodigt iemand uit en de andere reageert. En dus ook altijd goed kijken naar de smileys. Exercice 6. Dus normaal is dit een oefening per 2, maar die ga je dus alleen maken. Donc il faut regarder le modèle, dus je kijkt naar het voorbeeld en je leest ook de type. En dus gebruik na si altijd de imparfait. Dus de imparfait hebben jullie al gezien 2 weken geleden. En die moet je dus hier gaan gebruiken. Dus je begint altijd met si in de vraag. Dan uw onderwerp, dus als het eerste, nous, on, tu. Dan het werkwoord ga je in imparfait zetten en dan sluit je af met de rest van de woorden in de zin. Ja? Dus je schrijft dat er hier gewoon naast en dan ga je gewoon een gepast antwoord schrijven. Dus een gewone smiley wil zeggen positief reageren. Zo'n smiley wil zeggen dat je negatief moet reageren. En dus je schrijft het gewoon kort eventjes op. Voilà. Exercice 7, die moet je niet maken. Puis on va à demander et expliquer le chemin. Dus de weg vragen en uitleggen. Exercice 8. Lis le texte, puis colle les pictogrammes à la bonne place. Enzo consulte Mappy pour aller de la gare Lille-Europe au cinéma. Dus hier is eigenlijk, wordt de weg uitgelegd naar de bioscoop. Dus je neemt je stickerblaadjes erbij en je moet hier naast elke zin dus een juist pictogrammetje zetten. Een pictogram of een symbool. Ja? Dus degene die het beste bij het zinnetje past.
Exercice 9. Note les mots à la bonne place. Dus die woordjes moeten hier ingevuld worden. Deze woorden vind je later ook nog terug. Hier bijvoorbeeld bij oefening 12, exercice 12. Exercice 10, encercle les 6 erreurs sur le dessin de l'exercice 9. Ja, dus er staan 6 fouten in deze afbeelding. Jij moet ze omcirkelen. Voilà. Puis 12. Dus je bekijkt de nieuwe woorden. L'avenue, le carrefour, les feux, le rond-point, le sens, dus richting, à droite, à gauche, jusqu'à, tout droit, arriver, traverser et continuer. Opgelet, tout droit zonder een E, à droite met een E. Exercice 13. Complète le tekst. Dus gewoon goed naar de afbeeldingetjes kijken en dan de woordenschat gebruiken die hierboven in de kader staat. Exercice 14. Écoute le premier dialogue, puis indique les réponses correctes. Dus ofwel luister je naar de dialoog als je het bordboek kan gebruiken. Als je dat niet kan, kan je gewoon de tekst vinden hier bij oefening 16. Dus daar staat gewoon de dialoog. Ja, dus gewoon aanduiden wat juist is. Qu'est-ce que le passant demande à Enzo? Wat vraagt de voorbijganger aan Enzo? Et comment Enzo réagit-il? En hoe reageert hij? Exercice 15. Donc, il faut lire le dialogue une deuxième fois. Dus je moet de dialoog een tweede keer herlezen. Indique le chemin sur le plan. Dus gewoon de weg die dat hij uitlegt, die moet je hier gaan aanduiden op het plan. Dan kan je eens naar de dialoog gaan en die nog eens een keertje doorlezen. En op de volgende pagina vinden we terug een groene kader. Acte parole, demander, expliquer le chemin. Dus hoe moet je de weg vragen en hoe moet je de weg uitleggen. In het instructiefilmpje vind je dus ook wat voorbeeldjes van deze kader. En de vorige groene kader van Acte Parole vind je ook in de map van Frans vertalingen terug. Donc, excusez-moi, monsieur. Dus je vraagt de aandacht van iemand. Je cherche. Dus ik zoek. Vous pouvez m'expliquer. Kan u me uitleggen? Le chemin pour aller à. Dus de weg om naar te gaan. Ja? Dus dat zijn verschillende manieren om de weg te vragen. En dan heb je natuurlijk ook verschillende manieren om het uit te leggen. Als iemand niet van die buurt is, dan zegt hij désolé, je ne suis pas du quartier. En dus is niet van die wijk. Bien sûr, mensen die wel van de buurt zijn, die zeggen natuurlijk. Of oui, d'accord. Et ce n'est pas loin. Dat ken je misschien nog van vorig jaar. Het is niet ver. Of c'est tout près. Het is zeer dichtbij. Dan deze woorden, die hebben jullie al eens gebruikt bij een mondelinge oefening. Dus d'abord is eerst. Dat is de eerste stap. Alors, puis, die kan je door elkaar gebruiken. Ensuite, enfin, gebruik je helemaal op het einde. Ja? Dus ofwel gebruik je de vous-vorm, ofwel de imperatief. Dus vous prenez, of gewoon prenez. La première rue à droite ou la deuxième rue à gauche. La prochaine rue à gauche. Dus la prochaine is de volgende. Vous allez jusqu'au bout. Dus je gaat tot het einde van een straat. Of continuez tout droit. Dus je blijft rechtdoor gaan. Of tournez à droite. Dan moet je naar rechts gaan. Tournez à gauche. Naar links. Traversez la rue. Dan moet hij de straat oversteken. Traverser le carrefour. Dan moet hij het kruispunt oversteken.
Op het einde gaat hij dan zeggen waar het is. Bijvoorbeeld, le cinéma se trouve droit devant vous. Dus dat betekent recht voor je. À droite is aan de rechterkant. À gauche is aan de linkerkant. Ja? Dan gaat die persoon nog eens alles herhalen. Donc, tout droit, la deuxième rue à droite. De persoon die heeft uitgelegd volgt mee en zegt c'est ça of tout à fait. De persoon die de weg heeft gevraagd bedankt, merci beaucoup. De andere persoon zegt graag gedaan, il n'y a pas de quoi of de rien. En dan sluiten we af. Au revoir et bonne journée. Au revoir, bonne journée à vous aussi. Oké, dus deze vertaling vind je in de map. À la page. Donc, nu moeten we deze woordenschat en zinnen gaan gebruiken in oefeningen. Exercice 17, complète les textes par les mots donnés. Dus hier staan ze gewoon boven. Dus je moet goed lezen wat hier staat en op de handjes. Daar moet je dus de juiste woorden gaan zetten. Et le zoo de Lille est situé dans le parc de la Citadelle. Matthias de Lobel. Ja, dus wat moet daar komen? En goed kijken, wat zou daar logisch zijn? Oké, dan de tweede document is dezelfde opdracht, maar nu staat het eerst nog in het Nederlands. Dus moet je het eerst nog gaan vertalen. En dus daarvoor kan je best die vertaling van die acte parole bijnemen. Ja? La chambre d'hôte, en dat betekent gastenkamers, à 10 minutes de la gare Lille-Flandre. Dus wat is daar het beste voor? Ik denk dat het een werkwoord is. Exercice 18 is gewoon eigenlijk een mondelinge opdracht. Dus je neemt je Mica-blaadje erbij. Rechts kan je zien wat er moet ingevuld worden en jij moet het dan in de dialoog op de juiste plaats gaan zetten. En dit gaat hier ook nog verder, dus dat is dezelfde oefening. Et c'est tout. Dat was het. De volgende keer gaan wij daarmee verder. Dus dat is de week daarop. Oké, bon, beaucoup de succès. Au revoir.